heb ik dat allemaal overleefd. Gewoonlijk hoor ik in de mond van mijn baasje te zitten. Maar mijn baasje gaf mij nooit de tijd om daaraan te wennen. En het resultaat was dat ik op de meest vreemde plekken belandde. Ik hoorde het vrouwtje van mijn baasje nog zeggen: als je er niet in hebt, leg hem dan niet op de salontafel. De salontafel was op dat moment dat mijn baasje niet aan het werk was of uitging mijn plek. Na de opmerking van het vrouwtje kreeg ik andere plekken. Naast de telefoon, op het aanrecht, nachtkastje, strijkplank. Je kan het zo gek niet bedenken of ik heb er wel gelegen. Als er overhemden gekocht werden, dan werd er altijd met mijn rekening gehouden. Overhemden moesten een borstzakje hebben, zodat hij, mijn baasje, als hij flauw van mij was, mij daarin kon stoppen. Dat deed hij dan ook regelmatig. Onder bijvoorbeeld het winkelen, ging zijn hand naar de mond en dan werd ik bijna ongezien uit de mond gehaald en razendsnel in het borstzakje gestopt. Dit overkwam mij eigenlijk elke keer als het baasje en zijn vrouwtje aan het winkelen waren. Zelfs tijdens gezellige etentjes in restaurants werd ik naar de biefstuk in het borstzakje gestopt. Het was een mooie, zonnige zondagmiddag en ik hoorde het baasje tegen het vrouwtje zeggen: ik wil wel eens even kijken naar een nieuwe auto. We stapten gedrieën in de auto en het was heel gezellig. Van het ene bedrijventerrein naar het andere. Op een gegeven moment reden we door een dorp waar het baasje in één keer rechtsaf sloeg. We belanden op het terrein van een autohandelaar. Gezamenlijk stapten we uit en bekeken de auto's. Bij een witte stationcar werd er goedkeurig gesproken over het vehicle. Het baasje bracht zijn hand naar de mond en ik werd bijna ongezien op het dak van de auto gelegd. Tot mijn grote verbazing liepen het baasje en het vrouwtje pratend weg, mij achterlatend in de brandende zon op het dak van de witte stationcar. Van een afstand zag ik ze in de auto stappen en wegrijden. Ik wilde nog roepen, maar dat ging niet, want ik was mijn mond kwijt. Ik heb daar maar meer dan een uur alleen in de brandende zon gelegen. Plotseling zag ik een auto stoppen en tot mijn grote opluchting zag ik mijn baasje uitstappen, die in paniek om zich heen keek. Toen hij mij zag, griste hij mij van het dak en stopte mij in zijn borstzakje. Ik was blij, ik was niet meer alleen. Zijn vrouwtje hoorde ik alleen maar lachen.